Bom, meu nome é Amason do nós interessa orgulho no podcast preferido a plataforma digital de Extra. A nós tem junto com o diretor de Carmabi, senhor Manfred van Vechel. Maneira o durante essa Carmabi é uma organização que está dedicada à investigação, conservar e manejo sustentável do ecossistema na Corsau. E segundo Carmabi está manejando também certo parque na Corsau, Parque Christophe, segundo Chiteboca. Mangrovenpark, Mangrovenpark, Cuebenham de Hato, também o Marine Park, e Parque Masnobo e Parque Seca Willy Brothers, Cerro Largo National Park. Ok. Senhor Van Vechel, dank u voor ons. Bom bene. Sim, mas dank para invitar-me. Sim. Nós também papel um tiki riba foral é parte marítimo, situação na Corsau. Pouco dele dat de imprensa trobe, was het weer in de pers dat de kwaliteit zeewater, er kwam bepaalde informatie naar voren. Misschien is het goed dat we daar even bij stilstaan. Je hebt op Curaçao een situatie dat er lozing is in de zeewater. Ja, dat klopt. Het gebeurt sinds ik me kan herinneren op het eiland, vooral aan de noordkant. Ja. Maar het gebeurt ook aan de zuidkust. Ja. Daar staan we niet vaak bij stil. Volgens mij vroeger hier op Otterbanda, hier, waar het Mangrovenpark is nu, was er ook zo'n outlet. Ja, dat is er nog steeds. Ja, koraalspecht volgens mij. Ja, want hier is af en toe stinkt het. Er zijn zo'n 50 van dat soort outlets. 50? In Willemstad, ja. 50? Ja. Oeh, dat is veel. Dat is best veel, ja. Ja. Laten we beginnen bij het grote plaatje. Hoe is het met het ecosysteem onder water, kwaliteit van zo'n zeewater? Veel mensen gaan zwemmen aan de zuidkust. Is het nog veilig om daar te zwemmen? Wat kunt u in het algemeen over vertellen? Nou, in het algemeen geldt dat we zien dat de koraalbedekking sterk afneemt. Ja? Dus Curaçao heeft wereldwijd de beste data, omdat Rolf Bak, voormalig onderdirecteur bij Carmabi, in 1973 is begonnen met het meten van de bedekking van de koralen. Okay. En hij had een aantal zeg maar vierkante meters die hij dan regelmatig fotografeerde, zowel hier op Curaçao als op Bonaire. Dus wij weten vanaf die tijd van, dat er zo'n, hangt een beetje van de diepte af en de locatie, 40, 50, 60% van de zeebodem was bedekt met koralen. Mm-hmm. Als we nu over heel Curaçao kijken, dan is dat terug naar ongeveer gemiddeld 5%. Zo weinig? Ja. En dat is het gevolg van? Nou, dat is het gevolg van dingen die in de wereld gebeuren en dingen die op Curaçao gebeuren. Okay. Dus we zijn natuurlijk bezig met meer mensen op deze aarde, meer welvaart op deze aarde. En dat betekent dus ook dat er bijvoorbeeld meer vlees gegeten wordt, meer auto gereden wordt. En al die dingen leiden tot zeg maar CO2 wat in de lucht komt. En dat noemen we dan broeikaseffect. En dat heeft dus gevolgen voor klimaatverandering. Opwarming van de aarde, opwarming van het zeewater. Ja. Dat is weer niet goed voor de koralen. Ja, en als je dus kijkt naar de koralen, die zitten eigenlijk... De zeewatertemperatuur op Curaçao verschilt niet zo heel veel. Dat is misschien maar 2 graden per jaar. Het voelt voor ons altijd heel koud in bepaalde periodes. Maar nu zie je dat er vaak de temperatuur hoger is dan 29 graden. En de koralen van nu, die kunnen eigenlijk niet zo goed tegen die hoge temperaturen. Dus koralen zijn dieren die samenleven met algen. En op het moment dat ze in stress gaan, dan stoten ze die algen uit. Mm-hmm. En dat betekent dat ze dus niet, zeg maar, net als normale volle 100% productie hebben van, zeg maar, eten voor zichzelf. Dus ze verhongeren als het ware dan. Mm-hmm. En dat is wat we noemen coral bleaching. Bleekementen die koraal. Mm-hmm. En dat zien we over het hele Caribisch gebied, maar ook in andere oceanen steeds vaker. En dat heeft geleid tot een grote afname van het aantal koralen. En eigenlijk moeten we op Curaçao heel erg blij zijn, want daar waar in Florida, Barbados, Jamaica enzovoort de koralen er nog slechter aan toe zijn, hebben wij het voordeel dat de stroom van zeewater van oostpunt
naar Westpunt gaat en dat Oostpunt eigenlijk nooit ontwikkeld is, zijn daar nog steeds gezonde riffen. Juist. En daar zien we nog wel ook achteruitgang, maar minder. Dus daar zie je nog 25-30% koraalbedekking, Klein Curaçao idem dito en ook bij Rif Sint-Marie, omdat dat een plek is die gunstig ligt voor de stroming. Ja. En bij Kamabi is men gaan kijken naar van wat is nou het effect van bijvoorbeeld wat er op het land gebeurt op de zee. Oké. Dus iets als klimaatverandering, verhoging van de watertemperatuur, daar kunnen we als klein eiland minder aan doen. Hè? We zijn afhankelijk van anderen. Je kunt altijd wel wat doen, omdat alle kleine eilanden bij elkaar ook een groot land is. Hè? Dus je kunt niet zeggen van ja, als wij iets doen dan heeft het geen impact, dus ik blijf maar vlees eten. Nee, je kunt ook zeggen we gaan een ander soort vlees eten, minder vaak vlees eten en meer groente eten, wat ook gezonder is. Dus dat kun je wel doen, maar niet zeggen van ja, als wij dat alleen doen dan helpt het niet, want zo denkt dan iedereen. En dus je moet ook je bijdrage leveren daar. Ja, alle kleine beetjes helpen. Dus Kamabi heeft samen met een aantal universiteiten, onder andere de Universiteit van Amsterdam, een grant gekregen van de Nederlands Wetenschappelijke Organisatie om een aantal jaren met PhD's onderzoek te doen van de impact van land op zee. En dan kijken we onder andere naar putwater. Ja. Dus hoe diep is een put? Hoe snel gaat water wat in een put komt van het punt midden op het land, midden op het eiland, naar de zee toe? Juist. En als je ergens op een plek bent vlakbij zee, hoe snel is het water dan, wat ook geregend heeft, weer in de zee en wat is het effect daarvan? Wat zit er dan in? Ja. Maar we hebben ook gekeken naar bijvoorbeeld de samenstelling van het zeewater. Dus het Nederlands Instituut voor Onderzoek ter Zee, die heeft recent een publicatie, wetenschappelijke publicatie, gepubliceerd in een internationaal tijdschrift, waarin ze voor COVID, tijdens COVID en na COVID hebben gemeten en dan zien ze hoe de chemicaliën zeg maar langs de kust veranderen in de loop van de tijd. Positief hier is hier ook dat we zien dat tijdens COVID hadden we minder toerisme, dat dan ook het RIF vrij snel kan herstellen. Oh, oké. Dus er zitten ook best wel veel positieve componenten. Kamabi heeft vorig jaar tijdens het 7-jarig bestaan een symposium georganiseerd rondom waterkwaliteit. En daar hebben we de experts van de wereld uitgenodigd om te vertellen van, ja, hoe zit dat nou? Want wat er op land gebeurt, heeft impact op de zee. En alles is eigenlijk met elkaar geconnecteerd. Dus we kunnen niet zeggen van, oké, het water van de regen zakt in de grond en heeft geen effect. Nee, met zo'n klein eiland is alles met elkaar verbonden. Ja. Dus je zult ook naar oplossingen moeten gaan om te kijken van hoe kan ik dan zo optimaal mogelijk gebruik maken van de natuurlijke omstandigheden. We zien bijvoorbeeld bij Klein Kwartier dat daar het grondwater het schoonst is. En daar wordt water dus eigenlijk gezuiverd en dan krijg je vrij zuiver water. Maar als jij dicht bij de kust bent, ja, dan is de weg die het water kan afleggen naar de zee een stuk kleiner en dan is het moeilijker om water gezuiverd te krijgen. Dus ben je in de stad, dan zul je een andere oplossing moeten zoeken voor het schoonmaken van zeg maar, je afvalwater dan dat je op Bandarriba helemaal bent. Ja. En daar is ook zeg maar, voor Kamabi een belangrijke voorbeeldrol weggelegd. Dus ik heb nu bijvoorbeeld voor de grotten van Hato, maar ook voor Cheteboca, heb ik septic tanks besteld. Waarbij die septic tanks dan het water zo schoonmaken dat ik het weer kan hergebruiken om de wc's mee te spoelen. Maar zou iedereen op het eiland eigenlijk zo'n septic tank moeten hebben? Mensen dus, die wonen in wijken waar er geen rioleringssysteem is, waar ze dus een soort, wat we beerput noemen. Dat is dus op Bonaire zie je al dat ze zeggen van nou, vanaf 2029 mag je geen beerput meer bouwen. De Nature Conservation organisatie die heeft tijdens de conferentie ook een voorbeeld gegeven. Nou, de oplossing hangt af van hoeveel mensen je bij elkaar hebt. Want ja, een riool van oostpunt naar westpunt bouwen is natuurlijk heel erg kostbaar. Ja. En dan zou je misschien voor een kleine community met 20 huizen een gezamenlijke oplossing kunnen kiezen, waarbij je het water gaat hergebruiken voor de tuin. Ja. Of als jij bij een landbouwgebied zit, dat je het gebruikt voor landbouw. Ja. Dus het kan natuurlijk een voorbeeld opleveren
Ben je in de stad, dan zul je misschien een andere oplossing hebben. Dan moet je daar een rioolsysteem aanleggen, wat zeg maar dan in de waterzuivering gaat. En dat weer zo zeg maar kunnen opvangen dat je misschien een watershed hebt, waar je dan dat water weer zou kunnen hergebruiken voor landbouw. Okay. Dus we moeten veel meer nadenken over wat we noemen integraal watermanagement. Ja. Dus niet alleen van we produceren water en we kijken daarna niet wat ermee gebeurt. Nee, we moeten naar die hele waterketen kijken. Wat gebeurt er nu eigenlijk met het gezuiverd water van die bijvoorbeeld op Klein Kwartier of hier op Klein Hofje, dat gezuiverd wordt? Wat gebeurt ermee? Ja, om dat precies te weten zou je dat bij GMN moeten navragen. Ja, hè? okay. Dus wat de huidige status is daarvan. Maar in principe zou dat een cyclus moeten zijn. Ja. Okay. Dus je probeert het water zo te zuiveren dat het eigenlijk geen impact heeft op de natuur. Of zo laag mogelijk. Ja. Ga je het te snel zeg maar, in de natuur teruglaten, dan is dat nadelig voor de natuur. Ja. Dus het is een kwestie van fine-tunen. Ja. En dat geldt ook als je thuis zo'n systeem hebt. Hè. Dus wij gaan nu 2 van die systemen plaatsen en dan degene die de systeem verkoopt, die zegt ook wel, het eerste wat ik doe is ik ga een beerput ergens legen en dan ga ik jouw septic tank systeem daarmee vullen, zodat die bacteriën en al die processen op gang kunnen komen om van dat afvalwater schoon water te maken. En dan is het ook een keuze die je hebt van hoe lang blijft dat in het systeem en wat voor filters heb je erin zitten, UV-lampen en dat soort dingen om het echt helemaal schoon te krijgen. En dus zou ik bijvoorbeeld een systeem kopen wat alleen maar gebruikt wordt voor het irrigeren van de tuin, dan ben ik misschien 30.000 kwijt. Koop ik een systeem wat ik kan hergebruiken, bijvoorbeeld voor toiletten of misschien voor de wasmachine of dat soort dingen, dan ben ik 50.000 kwijt. Ja. Net als met zonnepanelen verdien je dat weer terug. Want ik heb dan minder inname van Aqualectra water. Ja. Want dan heb ik eigenlijk het duurste drinkwater wat ik voor alles gebruik. Ja. En dat is niet altijd nodig. Juist. Ja, je hoeft dat je drinkwater niet te gebruiken voor je planten. Ja, dus het is gunstiger als de planten de nutriënten opnemen. Ja. En daar weer zeg maar een boom of wortels van maken of vruchten van maken. En, maar het moet natuurlijk wel veilig zijn ook voor de mens. Hè? Dus je zult dan ook wel moeten meten van, zitten er geen gevaarlijke stoffen in die je niet in de natuur wilt hebben. Ja. Desondanks, we zien nog steeds op het eiland, het komt regelmatig in de pers, lozingen. Ja. Je ziet van die trucks, van die grote vrachtwagens die speciaal gebruikt worden om afvalwater op te zuigen. Ja. Die lozen. We hadden er net over, er zijn van die zo'n 50 punten op het eiland, zei u, waar wanneer het rioleringssysteem voor een van de reden vastloopt, dan wordt het zo in het zeewater gelaten. Ja, daar heeft de overheid ook al onderzoek naar gedaan en dan blijkt dat er toch een heel groot percentage van zeg maar, afvalwater wat wordt geproduceerd op Curaçao niet gezuiverd wordt. En een heleboel huishoudens die zijn niet aangesloten. En dat zou een enorme verbetering zijn voor de kwaliteit van de natuur. Ja. Want je kunt je voorstellen dat het heel lastig is als je zoveel poep op het rift dumpt, dat op een gegeven moment zoveel poep is dat je het niet meer gezuiverd kan worden. Want we hebben een heel delicaat systeem en de natuur kan heel veel opvangen, maar op een gegeven moment niet meer. Ja. En dat is belangrijk om dat te realiseren, dus dat je zorgt dat de infrastructuur aansluit bij de capaciteit die je nodig hebt. Ja. En we zien hetzelfde bij Aruba. Hè. Aruba is natuurlijk enorm gegroeid door toerisme. Het is allemaal geconcentreerd in één gebied. Hun idee was destijds om in de Boel-Bali-plas alles zeg maar, te lozen. En als het dan daar 6 weken in zou blijven, dan stroomt het naar buiten en dan is het gezuiverd. Werkt het echt zo? Ja, maar als jij te veel hotels aansluit, dan blijft het water stromen en dan is het niet meer 6 weken, dan wordt het 5 weken, wordt het 4 weken, wordt het 3 weken, wordt het 2 weken. En op een gegeven moment stroomt het meteen door en dat is natuurlijk niet wat je wil. Nee. Dus als jij de capaciteit van zeg maar, wat je nodig hebt aan mensen op het eiland, toeristen, afstemt op je infrastructuur, dan kun je op een duurzame manier dat doen. En we hebben daar heel veel technologie voor, maar je moet er wel op voorbereiden en je moet je dat niet eigenlijk laten overkomen. Nee. Maar het overkomt ons wel volgens mij op dit moment.
Nou, ja, wij zien zelf de situatie. Hè. Dus Kamabi is eigenlijk ook een beetje een toeristisch bedrijf. We hebben belangrijke plekken als de Grotten van Hato, Christoffelpark, Cheteboka. En bij Cheteboka komen heel veel toeristen, 130.000 per jaar. En omdat ze dan van de Megapier naar Bandebouw gaan, nou je weet zelf, dan zit je 3 kwartier, een uur in de bus, dan willen heel veel mensen naar het toilet. Ja. Maar de tours die zijn ingericht voor 4 tot 6 uur en in 40 minuten moeten ze weg. Ja. Dus wat zien we daar, dat dames vaak 20 minuten of langer in de rij staan als het druk is om naar het toilet te gaan. Ja. Terwijl we de hele situatie zo'n 10 jaar geleden pas hebben geupgrade en gedacht van nou nu hebben we voorlopig, kunnen we vooruit. Ja. Maar ja, ik heb nu een plan bij ROP liggen om de hele omgeving van Cheteboka te upgraden. Waarbij we het aantal toiletten, zeker voor de dames, gaan verhogen. Zodat de toeristen die komen, niet na 20 minuten in de rij nog even kunnen kijken naar de zee en meteen weer weg willen. Want ja, dan krijgen we dat ze daar zeggen van we hebben alleen maar toiletten gezien en geen natuur. Nee. En dat wil je natuurlijk niet. Nee. Dus daar ligt een heel plan. En wat ons betreft kunnen we daar ook ruimte maken voor toeristen, maar ook ruimte teruggeven aan de natuur. Door op een goede manier zeg maar, de inrichting te doen. Dus de 3 boka's die je eigenlijk kunt zien. Boca Wandomi, Playa Kalki en Boca Pistol. Daar kun je eigenlijk bijvoorbeeld ook een touringcar naartoe laten gaan, daar parkeren en dan spreid je het toerisme. Dus het is ook een kwestie van managen. Ja. Maar dat betekent wel dat ik de wegen, de infrastructuur zo moet aanleggen dat ik kan nu misschien 3 bussen aan, maar dan kan ik er 6 of 7 aan, omdat ik dan bussen door laat rijden naar de boka's. Ja, oké. Maar we blijven doorontwikkelen. Hier vlakbij, groot resort. TUI maakt een groot resort op Santa Marta. Ja. Bent u daarover bezorgd trouwens? Want het is heel mooi natuur, hè? Ja, we zien dat natuurlijk nu de achteruitgang van de riffen. Dat komt niet alleen door de klimaatverandering, maar ook door de kustontwikkeling. Juist. Dus er speelt ook wel een belangrijke rol daarop. En ik denk dat het verstandig is om te zorgen dat wij eerst onze infrastructuur op orde hebben, voordat we te veel toeristen ontvangen. Dus het overkomt ons nu een beetje. En met de belangstelling die voor Curaçao is door de Blue Wave, iedereen wil dadelijk naar Curaçao op vakantie. Je ziet wat er op dit moment in de wereld gebeurt. Er is een oorlog gaande in Europa, er is een oorlog gaande in Azië. Dus daar wil je niet op vakantie gaan. Heel veel Canadezen die zeggen van ik wil niet naar Amerika, want ik ben niet blij met de president. Dus ik ga nu naar Curaçao komen. En dus het overkomt ons een beetje. En ik denk dat het belangrijk is dat wij zorgen dat wij bijvoorbeeld, en daar doen wij dan ook ons best voor, de kwaliteit van ons product verhogen. Dus bijvoorbeeld op de plekken die wij hebben in Christoffelberg, we hebben naast de berg nog een heleboel andere mogelijkheden. Dus je kunt een museum bezoeken. Je kunt een hike doen aan de zeekant. Je kunt een hike doen bij Willy Broders. En dan hoef je niet allemaal tegelijk op het strand te liggen. We hebben de rangers die dat kunnen begeleiden op een veilige manier. Dus we moeten proberen ook de toeristen meer te spreiden en ze op een kwalitatieve manier laten genieten van Curaçao. Nou, we zijn daarmee bezig op diverse manieren. Onder andere zullen we volgende maand komen met een nieuwe game. Een escape game bij Jan Kok, waarbij we onder de naam Mondi the Game mensen kunnen entertainen voor 1,5-2 uur in een soort escape game, waarbij je, net als de film Jumanji, moet survive in the jungle. Nou, dat is een alternatief. Een ander alternatief is ons programma met betrekking tot regeneratief toerisme. Dus dat hebben we deze maand voor het eerst getoetst. En dan zijn we met een aantal toeristen bij Jan Kok mangroves gaan planten. Bij Cerro Largo in het Ramsar-gebied. Daarna hebben ze bij Jan Kok samen met de rangers gegeten. En 's middags zijn ze teruggegaan naar Mangrovenpark. Hebben ze daar een kajaktour gedaan.
Ze hebben zeg maar mangroven zaadjes verzameld en die teruggezet in de kwekerij. Oké. Nou, die blijven daar dan zeg maar 3 maanden, 4 maanden, 5 maanden. En na die periode komen weer andere toeristen die dat gaan uitzetten. Ja. Dus in plaats van dat jij in een bus zit en rondrijdt, Echt een experience een experience hebben waarbij je de destination beter achterlaat. Ja. Nou, dat noemen we regeneratief toerisme. En daar willen we veel meer dingen voor gaan doen. Ja. En niet alleen met betrekking tot mangroves, maar ook bijvoorbeeld tot het helpen met herstel van de riffen. Riffen, oké. Maar er zijn ook bepaalde ontwikkelingen, zoals ik net zei, op Santa Marta. Er komt hier dus Penstraat, misschien Oostpunt wordt er heel lang gesproken over ontwikkelingen. Ja. Wordt Carmabi erbij betrokken voor advies van jongens, pas op. Worden jullie uitgenodigd om advies te geven van hoe om te gaan met de situatie, infrastructuur, lozen van water, dat soort dingen? Dus wij worden uitgenodigd. Recent stond in de krant over het standplaatsenbeleid op de stranden. Ja? Dus we hebben dan een onderzoek gedaan naar wat zijn de mogelijkheden. Hè. Dus wat zien we daar? Hè? Het is nu het legseizoen van de schildpadden. De schildpad komt 's nachts op het strand. Ja. Maar al die bedjes staan er nog. Nog, klopt. Dus we hadden laatst een schildpad en die heeft allerlei bedjes overhoop gegooid om een nest te kunnen maken. Ja. Nou, als je dat te vaak doet, dan gaat hij terug naar zee en dan dumpt hij zijn eieren. Dus dat wil je dus eigenlijk niet. Nee. Ik woon zelf op Bandebouw, dus als ik naar Dai Boy ga op het strand en ik kom daar om 7, 8 uur, dan kan ik eigenlijk niet zitten waar ik wil. Want ze hebben de paraplu's al opgezet en als je daar wil zitten moet je betalen. Ja. Terwijl ik eigenlijk mijn eigen plekje zou willen uitkiezen. Juist. Dat is onze cultuur ook, ons systeem wat we altijd gehad hebben. Ja, dus dat zou je eigenlijk weer terug willen. Dus niet alleen de respect voor de toerist. Prima, laat die toerist dan een plekje kiezen, breng je parasol daar, zet de bedjes neer en verleen service. En in plaats van 10 gulden per bedje, vraag 15 gulden per bedje. En dan is het iets meer werk. En dan haal alles van het strand af, zodat 's nachts die schildpadden hun eieren kunnen leggen. En is er een nest, dan zal Sea Turtle Conservation dat nest afschermen. En het geeft jou, zeg maar, ultieme beleving in jouw vakantie. Als je toevallig op dat strand bent en die schildpadden die komen uit. Hè. Dus voor mezelf ook, ik heb best veel van die dingen meegemaakt. Maar ik was 2, 3 jaar geleden op Klein Curaçao en hebben we in 1 nacht 2 schildpadden hun eieren zien leggen. Dus we hebben echt een uur lang bij die moederschildpad gezeten. Dat ze het gat maakt, eieren legt, toedekt, teruggaat naar zee. Nou, dat zijn de fantastische ervaringen die je in je leven meemaakt. Ja. En dat is wat je eigenlijk toeristen ook zou gunnen. Ja. Maar wordt er ook geluisterd naar het advies van Carmabi? Ja, er wordt zeker wel geluisterd. En niet alleen door de overheid, maar ook breder. Hè. Dus ik zie Carmabi zijn rol ook vooral om het faciliteren van dit soort processen. Ja. Dat is ook de reden waarom wij zeg maar, lid zijn geworden van Tjata. En ik heb het verhaal over zeg maar, de ontwikkeling langs de kust bij de Tjata jaarvergadering ook verteld. En nu heeft Tjata dus een Sustainability Committee opgericht. Dus vanochtend heb ik met de voorzitter van die committee, de directrice van Renaissance, gezeten van hoe kan de private sector, in dit geval hotels, restaurants, bijdragen leveren en zelf ook verantwoordelijkheid nemen. Dus niet alle verantwoordelijkheid hoeft genomen te worden bij de overheid, maar het kan ook in de private sector. Ze hebben daar een enquête uitgezet onder alle leden en dan zie je dat sommige hotels verder zijn dan andere. Dus een van de hotels heeft laatst een Green Key gekregen en zo moeten denk ik ook de mensen in de hospitality sector van elkaar leren van wat kunnen wij doen zodat wij de natuur minder impact hebben. En dat zijn best wel ook verrassende dingen. En een heleboel van die dingen leveren ook kostenbesparingen op. Ja. Dus eigenlijk de rode lijn waarover we allemaal nu gesproken hebben is het liefst nu toch een beetje pas op de plaats. Onze infrastructuur. Gezamenlijk verantwoordelijkheid dragen, wat je ook net hebt gezegd. Ja. Onze infrastructuur een beetje op orde brengen en dan kijken verdere ontwikkelingen. Denk na over wat je wil met het eiland en niet over een periode van de volgende 4 jaar, maar over eigenlijk een periode van 7 generaties. Ja.
Hoe dat veel? Dat lijkt veel, maar dat is een beetje de tijdspanne waar je terug kunt kijken. Oké. Dus als we ook kijken naar onze geschiedenis. We hebben natuurlijk nu veel projecten rondom slavernij, Tula-herdenkingen. Ja. Nou, dat past binnen die 7 generaties. Dus nu vinden we Tula een held. Maar als we kijken naar de periode voor Columbus, daar weten we eigenlijk nauwelijks iets van. Juist. Het enige wat we weten is dat er groepen vanuit Venezuela hier naartoe zijn gekomen, dat er 2 groepen zijn geweest en dat rond 500 na Christus daar een switch is geweest van de mensen die rondtrokken en fruit aten en zeg maar visten, naar meer landbouw en zeg maar keramische, dus dan kon je water bewaren, dus konden ze op één plek gaan wonen. Juist. Ja. Maar daar weten wij eigenlijk al, daar hebben we al niet zoveel meer van, want het is heel lang geleden. Juist. Dus we zouden nu moeten kijken van mijn kinderen die over 7 generaties terugkijken van wat heeft mijn overgrootopa gedaan voor dit eiland om te zorgen dat wij ook nog kunnen genieten van onze stranden, van onze natuur. Ja. Dan moeten we ook werken aan de besef nu van de kinderen, wanneer zij groot worden, dat zij daar ook mee doorgaan. Ja. En daar heeft Carmabi ook weer Dus lesmateriaal voor ontwikkeld. dat klopt. Dus wat je meestal krijgt is als je niet zwemt, dan de zee is voor de vissen, dan hoef je het ook niet te beschermen. Dus je moet leren houden van de natuur. Maar dat kan pas als je de natuur leert kennen. En als je weet hoe het allemaal met elkaar samen zit. Nou, ik ben vroeger ook docent geweest bij het Radulfus College. En in die tijd is op een gegeven moment gekozen voor de methode biologie voor jou. Ja. En op dit moment hebben bijna alle scholen die methode biologie voor jou. Ja. En dat kwam eigenlijk ook wel toen ik in de brugklas les gaf. Toen hadden ze net een nieuwe methode en van de 10 hoofdstukken waren er 4 hoofdstukken zomer, herfst, winter, lente. Dus ik zeg tegen mijn collega van waarom hebben jullie dit boek gekozen? Want 4 van de 10 hoofdstukken kan ik eigenlijk niet gebruiken. Aha. Ja, dat was de opvolger van het vorige boek. Die had dat niet en die hadden ze besteld. En toen heb ik alle presentexemplaren aangevraagd van de biologielesmethodes. Gekozen voor biologie voor jou. En nu heeft Carmabi, die in de jaren heel veel materiaal heeft ontwikkeld, een boek gemaakt. En dit is het boek dan zeg maar voor VSBO bovenbouw Curaçao editie. Den papiamento e holandês como Kiko nanta sinha na escola e na papiamento e holandês natureza de nós mesmos. Ja. Sobre den e-book de biologie voor jou, nós estamos e natureza de Holanda. Holanda, juist. Per e terminan die enseñanza está voor de Holanda. Juist. Pero het is importante para de Curaçao sa e natureza de Curaçao. Ja, e por relatana je também. Também Sim. coisa da mira kinanku e por relatana je. É mais fácil para o Sim, die na doen een les naar Radulfus, met bij por exemplo Parque Tropical Dierentuin. Sim. Para moet je dan para conhecer mais e bestia na e mata na de Curaçao mes. Sim. Também nós como Carmabi nós temos kwekerij na Savonet, para solamente e mata na lokaal. Inheems. Ten hopi hende ku gewoon daarbij compra mata na kuta diafo. Eigenlijk nós mestre ajuda nós natureza para recuperar como e mata na kuta akidan maneira 200, 300, 500 anos passar. Juist. E também nós temos edição de HAVO-VWO. Sobre hopi die HAVO-VWO tá 2 línguas. English and Dutch. So they can learn whether you have a bilingual school in English or in Dutch. Yes. And then you see not the ooievaar, but a flamingo. Botahanya Kibrahatja. Kibrahatja, sim. Botahanya Carta di Curaçao. E compreender orde botin geologica di Curaçao. E matenan kuta cresce den in differente area ta un ecosysteem otro
per sobra, ja, tour patinan di geologia, daar gaan je sumes matenan. Palu brua. Lionfish, como un pescar cuta invasivo. Invasivo, ja, dat is niet origineel van hier. Gutu. Gutu tá hopi importante. Também o governo está bezig para lei para nós nopor van e come gutu mas, pessoa e gutu, su pupu, tá dando nós e santo de praia. Oh. Ja? Tu color di nos awa ola blau ku nos estima asina hopi ku nos team nacional ta pone riba mapa ta pasobra nos ten e gutu ku ta come e matenan ku eigenlijk ta kres riba e rif. Okay. Na e lugar ku nan ta come nan ta tuma un tiki di e coral nan huntu e coral nan tabira santu e riba e lugar e ta come mata e coral nan lobo nobo por settle pa nos ta hanya coral nan nobo. Pero nos ta by tambe e conch cargo tambe e zeeappel dan ta e baken aan die rif. Okay. Pero bosapo sobra antes nos ten hopi die zeeappel. Awor pas op dan tan hanya un virus dan ta poco dan ta binibek tiki por tiki. Okay. Kako of nos ten ta kako nos ta Buena mesora komen dan. ja. Niet goed. Nee. E ora nos ta come tambe e gutu nos noten herbivoren aan pa judanos pa e rif ta restructura sumes. Sumes. Ja. Todo tipo de coisa é muito fantasia. Visarend. Juist. Minta sa mes que tu tiene cosa. Sì. E tambe productie lokaal die galinha. Huevo. Ja, eigenlijk ja, hopi kos ku portret nan lokaal. Pa je moet je dan award a stima. Non mes naturaleza tambe. Ora botawak, pasobi nota e unico book ku kamabita. No, esa que donde hopi tempo. Publica. Sí. Zakinanta un boekje biel. Sí. Bida de la man. Também de nos na biblioteca nos está scan tu e boekje dan biel. En dan por subi site di UOC. Pa nos ten un repository di kamabi mes. Pa tu e boekje di kamabi stinapa antes na papimento inglês, holandês. Pa ja, dan por lezen mais over die natureza. Sí. E nota solamente importante para nós estar dando informação para emocional, pero também para adultos. Pessoal, nós estamos começando a papia over die investigação die nós chamamos Sea-Link programa. E como nós voor die ano 73 sa mais over die kwaliteit die nós coral nan. Ano passado nós trabalhamos na diferentes ministérios para doen een update para tu e data nan hoe dat worden geproduceerd. Maar zo weet dat tu maar tempo, tu maar mas un ano promeku e data nan dat worden gepubliceerd dan un scientific journal internacional. E nós dat doen dan informatie e também na tabisa nan oké. Que pergunta botin, por exemplo, tocante nos natureza, voor die ciência nos está hopicos e nos não mestre hanya mais research, nos por começar com ação. Sí. Ora botawak também, botawak aqui nan botahanya e situação die status de coral de Curaçao, nos está mei, nos está tiki riba Bonaire, pero ora botawak e situação de Oostpunt. Nós está de top 3 de Caribe. De Caribe, ja. Oostpunten importante pa e maneira senhor van Vechelen disse, é importante pa e manutenção de vida de coral. Sim. En ter região. Ja, pas voor de enanting spawning dat tumuluga ainda kuting coral novo chiquito nang kutabay. Den stroming by settle outro caminho. Sim, correcto. Ora botawak e corrente die awa e daarbij voor de oostpunt de westpunt. Ora bota planta coral naar novo naar westpunt, dan daarbij outro caminho. Ja. Per ora bota planta naar Klein Curaçao of naar oostpunt,
bota hanya possibilidade que depende species coral tá settle riba nos mes isla. Juist. Perse é importante também nós hanya marine park banda e nós está começar também com nursery para é importante para não somente para espécie, para 60 diferentes coralen, também spons of waar koraal of outro beestje para nós dar ajuda natureza recuperar. Um par de coisas mais, por mim que nós pegando nossa hora. Tem projeto na dia na que na pone maneira bala na para que coral também. Está funcionando? Está dando resultado? Tem diferentes coisas. Eigenlijk nós queremos sistema que está mais natural que possível. Sim. Boten sistema que não está quebra coral nan e põe coral dentro nursery. Sim. E põe coral onde tá cresce back. Ja. Eta bota fragmentar coral nan. Sim. Pero coi genético tá mescos. Ok. Eigenlijk boque mais diversidade geneticamente e bota hanha coi somente ou bota hanha reprodução sexual. Ja. Tempo de coral spawning, nós tá hanha hopi investigação hoe mundo que tá bini e mais informação tá bini para nós tá bin ku webinar duna webinar possibilidade para fertilizar dentro nos laboratoria e settle riba lugar que nós propõe back then nos reef. Ok. Pero também nós podemos possibilidade para limpar diferentes áreas dentro do reef, maneira gutu ahasi na mes tempo por me que nós temos correspondem. Então toma mais ou menos 3 luna para a área que o gutu tá come, tá preparar bom para coral por settle. Sim. E não por settle na lugar que está limpi, pero momento há uma situação especificamente, não somente a estrutura, pero também nos o sonido de riff, tá coisa importante, para somente escuta e beijar para waar uma mesma settle. Está coisa que está hopi complexo. Sim. Ainda sabe, Sim. Sim. Ok. Outro ponto para nós vai, se nós vamos nós para o começamento de investigação que lá seria promeio com Covid, durante Covid, depois Covid, qualidade de nossa água, dentro do qual publicar mais de 1.300 tipos de químicos de nossa água, etc. Nós sabemos que naturalmente não ajuda com a biodiversidade, mas para a gente, nós praias não é safe ainda para a Irlanda. Agora batendo 1.300 diferentes stof ng químico de água, bota pensa para me poder entender água? Coisa na Mangrovenpark, check Mangrovenpark para ano largo. Check se tem alguma coisa contaminar para não poder kayak of denne informação nós está back está safe. Pero eigenlijk nós mesmo continuar para investigar safety die nós rifnan. Zoba orde nós tira alguma coisa de água e tá queda rond die Curaçao. E não daarbij gewoon naar een andere caminho. E tá queda zeker nós. E nós também check corriente zeker nós isla para doen mais adviso denne area que está possível ou não está possível. Coisa que também está importante, não está investigar que ora i coral nan tabay, nós hanya mat nan back. Nós hanya color blauw voor die nos coral nan santo nan, ora nós hanya mas mata e tabay direction verde. Também den area que botin hopi die mata nan botin hanya bacteria nan e outro patogene tu kosna ku nota bom para nós. Nós não estamos vaak als mais investigação para ir nota bij atrás na maneira nós temos coisa back com nota bom para nós. Coisa nós sa com nota bom tá plastic, microplastics. Juist.
Peseta é importante para nós reciclar maneira costa heel. Ou bottle tá heel, é fácil para reciclar. Ou bottle tá pidi costa chiquito e den la man, não pode ganhar tu costa chiquito for die la man. In the end, é den nós piscar e ou nós tá comer piscar. Ja, e nota bom para nós mesmos, pessoal, para nós acumular plastic den nós mesmos culpa. Correto. Maneira me sabe, maneira esse também vai puntra. Maneira de certo país, se como na Aruba também, não proíbe o uso de certo de sunscreen e que tem microplastic aí dentro. Se botar tem na curva para dentro da água, é los foi a curva, vai de água piscando para comer. Aqui na Costa também nós pensa em direção, né? Sim, por exemplo, nós temos sunscreen cabo, ou por exemplo, klein Corsal, por hanya panada, e sunscreen que está bom, ou não está duna perigo para nós rifnan, pero ja, nós mesmo check, que está coi que está duna mais damage. E a água de cloaca está duna mais damage, como nós por check, oder nós está analisar a água de la man, quanto químico nós temos na área turístico e nós também trabalhamos beach, e não está somente turistas não, e que está o impacto de nosso coral. Sim. O management de wastewater agora que é a prioridade mais grande. Eigenlijk, assim, nós vamos enfocar para manejo integral de nossa água. Nós somente água de cloaca, mas também água que cai, ou botar água zero, basta hopi, botar vac, ou botar em terreno limpia, tudo esse elemento também kunne. Ou botar dentro uma área de agricultura e não está usando herbicide, pesticide, tudo e coisa não, mas não que tu herbicide, pesticide também riba rif. PC também mangrove, dan hoop je importante. Ora nós da captura mangrove, dan tá buffer die água que está vindo voor die terra na la man. Nós mesmo buscar uma possibilidade para ganhar watershed, para, por exemplo, reusar água fresca, por exemplo, agricultura. PC é importante para pensar em um sistema que nós usamos a água mais melhor, ou botar tu e dam antes, não depender de água zero. Sim, de água zero. Agora nós produzimos mais água, pero antes o sistema não sabe exatamente na uma água também. Está acumulando, sim. Agora a água zero cai. Pero também nós temos diferentes projetos, por exemplo, água para Corsal, na Zeuvenbergen, den Christoffelpark, pero também na Savonet, e também nós temos projeto na Mongli Maduro area para ganhar a situação biower. Ora, Renan Kessa, fim dia domingo de setembro, nós temos dia abrir na Savoneta, para o sistema de água de antes, e com o dam não worden reestructurado e com toekomst atraha. Eu tenho caminho nossa casa dentro da dam que nós podemos recuperar na mais. Não, não é uma boa ideia. Não, mas a montanha mesmo tem antes mais 7 dams se combina sobre quanto 2, 3, tu hennes problema nan Cuyandino te, cu e cas e banda. Kui awata metro e meio, está area que botem no roi, vamos laga lugar para awata by Sekalaman. Especialmente quando botem hopi awa zero, botem hanya e problema na den undi para anya, pero nós sa e problema na tabini back, pero nós sa que dia. Sim, ora botar 47 barrio também, você sente maneira eu lo, hasta o sistema de riolering, cloaca, tem bem na pega, tá choque na tira costa, né? A água tá bem arriba, tole malo, ora ao ser o cai, tu reconta bem arriba, a água tá baila man. Zie, tu costa echt jammer, hè? Ora bota deze roya un area,
ja, die con bomesta limpia gente area. Sí. Limpia solamente el lugar que bota pone bocas Yes, y yes. laga tu otro cos. Sí, la que naturaleza más tanto intacto posible. Também nos cultura ta hopi ku cura netsi ta cura sin mata. Juist. Pero eigenlijk cura bon ta cura ku hopi mata. Hopi, ja, sí. E o botin mata di fruta of outro cos bo por Sí. comer Sí. e tá bom para nós também. Sí. Pessoa bota hanya bo mes fruta, bo no mes compra e tá win-win. Win-win situation. Costava sempre mais saúde também, pessoal. É fruta importada também de em código país hoje. Ja, Nós papá pior mais? sim. Nosso tempo chega. Danke de estar junto conosco. Na boa, tá Danke de prazer. compartilhar conosco informação. Ja, E nós estamos no futuro, quizás, Ok. outra ocasião, nós estamos voltando back. dank para a informação. Até outro dia. E assim, nós chegamos ao final de outra três orgulhos. Nós estamos junto com o senhor Manfred van Vegel, diretor de Carmabi, nosso papel sobre o sistema ecológico, especialmente água, mas também riba terra. Como nós temos paraqueto, e manejo que nós temos aqui para conservar nossa natureza mais melhor que possível. Danke de junto com nós e até uma próxima ocasião.